Een hele goede morgen. Het is zaterdag en leuk dat jullie kijken naar een vlog van ons. Het is echt al fucking warm. En ik zit in mijn spijkerbroek. En ik durf geen korte broek aan. Maar die ga ik dadelijk toch maar gewoon aantrekken. Dus mijn oogjes zijn wel wat beter. Gelukkig, want ik was echt bang dat het nooit meer goed zou komen. Maar gelukkig wel. Ja, het is vroeg. Ik wil vroeg mijn dingen doen, want nu houdt je het toernooi. En dan wil ik even gaan kijken dadelijk. Dus voor die tijd wil ik alles even gedaan en geregeld hebben. Dus ik ga maar even gaan mijn dingen doen. Met jou. Ja, ik heb mijn vest aangetrokken. Gewoon even. Zo. En we gaan naar de voetbal. Ja, zo ja. Nou, bij Coolblue krijgen nu 300 euro korting op een Samsung UHD TV met Quantum Dot. Voor levensechte kleuren. Vandaag besteld, morgen in huis. Oh. Ja, coolblue.nl. Wat super stiekem kijken. Get ready, fit for free. Schrijf je nu in en bespaart tot 87 euro. Je hebt nog maar 5 dagen. Ken jij je digitale kanaal Slam? Nou, die is... We zijn te voetbal. Ja, heb je een outfitje aan? Nou, het is van de Primark. Deze is van de Haagse Markt. En slippers met een paar ogen erop. Ja, je wordt aangekeken. Ja, word ik aangekeken? Ik word bekeken.nl. Oh, is dat een kut op mijn voorhoofd of zo? Nee. Oké, we gaan naar veld 8 lopen. Kijk, kan ik die kamer allemaal klaar. Serieus, iedereen gaat in de schaduw staan en wij staan in de zon omdat ik anders echt gewoon stervenskoud heb. Nou, jij het niet. Nee. De voren meiden. Goed. Oké. Zo, ik ben alweer een tijdje thuis. Want het was echt. Gewoon kut op de voetbal. In de schaduw had ik gewoon kippenvel. En in de zon was het heet. Dus dat is gewoon fucked up. Maar nog even bij de wc kijken. Toen even lunch gehaald. Even gegeten. En net even gestofzuigd. En nu ben ik gesloopt. Even wat kleine dingen. Even wat dingetjes maken. Even gevulde eieren. Ja, pakken zeg maar. Want we eten vanavond gewoon stopbrood met allemaal smeersels. En ik heb geloof ik een ijskast vol of dat er 30 man komt. Ja, elke keer weer haal ik elke week weer het vuur eruit. Haal ik te veel. Zie je, mijn ogen zijn nou wel beter. En mijn gezicht slinkt dan ook gelijk weer. Pff, ingevallen Harry. Maar goed. Ik zit nog steeds in mijn korte broek. Sexy motherfucker. Not. Dus, maar goed. Rasje is even lekker naar de vriendinnen toe. Die zijn naar de Dobbelplas met z'n allen. Ze is gisteren ook geweest, kwam ze zwaar verbrand terug. Trut. Dus ik zeg, ga nog niet te lang. Nee, ik ga een paar uurtjes. Dus, dat is leuk voor de te laag. Rasje 2 hangt ook buiten. Dus ik ga nu even gauw die eiersalade ding prakken. Dat spul wat er in eiersalade, wat lul ik nou? Zie je dit? Gevulde eieren en de vulling. Hè? Moet ik even prakken. Met mayonaise en ketchup. En allemaal kruiden en zo. En daarna ga ik toch proberen de tuin te gaan
stuk eigenwijs. Maar goed, ik ga even mijn ding. Haha, honger hè. Nou, even wat eten pakken. Fijn, ik zat in de tuin. Met een nadruk op zat. Het is erg fucking heet. Het is 34 graden. Nee, dat kan nog in blijven zitten hoor. Maar vorig jaar heb ik ook een zonnesteek opgelopen. Dat kan ik er even niet bij hebben. Dus, ga maar even gelijk de week, of de week doornemen zoals ik elk weekend doe. Een beetje stressweek gehad, want bloedwaardes zijn... ja, weer een ramp. Echt een ramp. Dus ik moet allemaal pillen slikken en doen. En pillen waar ik gewoon echt dood en dood ziek van word. Zoals die ijzertabletten. Nou mensen, man, niet te doen. Ik ga er echt heel slecht op. Maar goed, ik heb het 3 dagen volgehouden. En vanmorgen was het even, kan niet meer. Dus ik sla even 1 dagje over. En dat mag van de arts. Want de arts had ook gezegd, van doe dan om en om. Maar omdat het nu allemaal zo laag staat... zei ze van probeer zoveel mogelijk tot je te nemen. Dus, maar goed. Het is wel weer te merken dat de bloedwaardes zwaar aan het dalen zijn. Want ik val weer helemaal in. Zo zwel je helemaal op en zo ben je weer helemaal niks. Maar ja, vertel eens wat nieuws, Rich. Dus, Rachel is op kam geweest van de week. En die heeft het gelukkig overleefd. Ik zat het 1 avondje even heel zwaar, maar we hebben eruit weten te lullen. Top. En ze hebben verder onwijs naar de zin gehad en ze hebben super weer gehad. Dus kind blij, moeders blij, papa blij, iedereen blij. Maar ze was ook wel weer blij om thuis te zijn. Nou, donderdag was iedereen vrij, ook een Roontje. Dus hebben we lekker met z'n 4'tjes zijn door te geweest, lekker gewinkeld. Dus. Ik moet alleen nog een filmpje voor Project A opnemen. Daar ben ik van de week gewoon niet aan toegenomen. Misschien doet dat vanavond wel. Ja. Maar ja, die volgt dan later wel online. Dus. Ja. Morgen wordt ook nog zo warm. Morgen gewoon de tuin lekker doen. Een beetje onkruid vrijmaken en zo. En spullen voor zijn vijver doen. Want hij was gisteren jarig. En we waren gisteren 14 jaar getrouwd. Wow. 14 jaar jongens. Time flies when you're having fun. Ja, bizar, dan merk ik gewoon dat je fucking oud wordt. Oud wordt, oud in getallen, want ik voel me eigenlijk helemaal niet oud, oud. Nee, ja soms. Maar, nee. Dus, maar we hebben verder niet gevierd of wat dan ook. Wij doen ja een grote mensen verjaardag, alleen voor de meiden vieren het. Dus, ik denk dat we nog een uurtje lekker plat gaan. Ja, een beetje zinloos tv kijken. Dan ga ik de keuken in. Ja, met mijn overvolle ijskost aan vreten. Denkende dat er 15 à 20 man komt terwijl ik met vieren ben. Klasse reeds. Maar goed, ik ga het even liggen. Zo, ik ga weer afsluiten. Even afgezonderd van de rest. Omdat ik
toch al aan het brainstormen ben over iets. Ik ben natuurlijk Project A ooit begonnen. En ik krijg steeds meer de vraag van jonge meisjes, weet je wel. Van, kan je me geen tips geven hoe je zo slank blijft? En dan denk ik, alsjeblieft. Doe jezelf aan, weet je wel. Als ik dan dat soort dingen heb of meemaak op een dag, dan zonder ik me liefst 's avonds even af. En dan kan ik even nadenken wat ik moet gaan doen. Dan pak ik zoiets aan. Maar goed, dat is een vlogje voor Project A. Die ik overigens vandaag op zou nemen, maar het was zo gezellig met mijn gezinnetje toen ze thuis kwamen dat ik het eigenlijk een beetje verschoven heb. Maar dat weten we, gezin is prioriteit nummer 1. Ja, Niami is tweede geworden met het toernooi. Super. Ja, helaas geen eerste, maar tweede is ook goed, toch? Alleen ja, bloedfysiek het heet. Dus, morgen wordt iets minder warm. En dan ga ik lekker in de tuin zitten, rondje wat lekker tuin doen. Dus, Rasje gaat geloof ik weer met vriendinnen weg. Nio gaat naar een neefje toe. Dus, ben ik lekker met mijn mannetje. Heerlijk. Ja, ik ga het even afsluiten zo. En dan misschien dat ik deze vlog ga editen. En dan ga ik lekker in mijn plakbed. Oh, vies dat er. Als het bed gaat, het is zo warm. Of. En ik heb zo'n elektrisch dek of onderligger, zeg maar. En die heb ik waarschijnlijk vannacht op 2 gezet. Dus ik dreef gewoon echt letterlijk mijn nest uit. Gewoon zo ranzig. Zweten. Tering. Maar goed, ik loop weer bullshit te lullen. Ik zie hem eruit, jong. Oh, ben je blij dat mijn ogen weer gewoon een beetje normaal zijn. Maar goed, lalala, reeds je lult. Ik ga afsluiten. Bedankt voor het kijken. En ik zie jullie hopelijk morgen weer. Doei!